En ik heb ook nog een log van hem, wat niet zo goed is. Wat Dus heb ik je? heb een logboek. Een logboek? Ja. Dus Wat? heb ik dan Wat dus echt heel oud is. het originele wel, maar die Christen die niet. Dus Oké. ik heb een kopie. Oké. Ja. Ehm, Je zit wel Dit- erg in. ja, nou ja, Nieuwsgierig. hij was ook heel verrast. Ja. En ja, als we hier langs rijden en we zien dit dan, ja, we zeggen altijd tegen elkaar van, we zien geen autoprogramma, Nee. maar als ze mensen en auto's zien, dat zien altijd, er huren altijd verhalen bij. Ja. Ja, hier zijn heel veel verhalen mee. Hier zijn heel veel verhalen. Want wanneer denk je van, die auto moet ik hebben? Wat is dan de aantrekkingskracht? Toen staat bijvoorbeeld de groene, die niet loopt. Ja. Dat is een Ford Popular, Ja. rechts gestuurd. Ja. Waarom doe je van, ja, maar die moet ik hebben? Ja, ik heb er al een paar gehad van. Met 8 cilinders erin. Ja. Dus, en dat ga ik hier ook met maken. Ik ga hier ook een 8 cilinder in leggen. En daar gaan we ook opnames van maken. En dan de hele reportage vanaf nu tot er klaar is wil ik op film zetten en Dat ze die complete metamorfose vast is gelaakt. en dan op YouTube zetten of zo. Dat willen we proberen of dat leuk is. Ja. Dus er, Ja. stond er al van dat soort filmpjes van dik op YouTube? Ja, nou niet op YouTube, maar misschien toch wel. Op Facebook wel, staat van alles op wat ik gemaakt heb. Ja. Ik heb een A-Ford in 1930 ook gehad, met een 8-cilinder erin ook, zonder spatborden. Daar ben ik met door gans Europa gereden. Ja. Geweldig. Ja. Wat vind jij ervan, dat hij zo... Zit erin. Ja? Ja. Ja, ik kan er niks aan doen, dat is zo, dat komt er niet vanaf. Soms wil ik wel graag er vanaf zijn. We zijn Want er dit is- vanaf het begin, ik had geen papieren hier, ik heb hier nooit op school gezeten. Ik heb wat ik doe, en dat heb ik zelf geleerd. Maar als je dan thuis blijft en je wilt dan een zaak beginnen, dan moest je papieren hebben. En dat heb ik met mijn man toen gedaan. 70 jaar, hè? Wauw. Pas Ja. begonnen met papieren te halen. Dus Ja. dat is mijn geluk. Met de middenstand in de tijd moest je dan hebben. Dat heb ik 2 jaar heb ik daarover gedaan. Ja. Ja, ik kan dan nog zien dat je er nog altijd trots op ziet. Ja, dat dat zeker. gelukt is. Ja, Ja. absoluut. Dingen Misschien is wat- het wat een ze van wel- de enige dingen wat ik dan wel klaar heb gemaakt. Ja, als ze wel eens bereikt blijven en als ik dat leuk is, dat mooi. Ja. Wat voor eigenschappen heeft zich van die motor? Alleen maar gooien. Alleen maar de gooien. Ja? Ja, alleen maar de gooien. Zoals? Ja. Ja, weet ik even niet. Dat is ook een doorzetter, wie die man. Ik denk het. Ik denk het. Anders zou ik dit misschien niet verder gekregen. Hè? Anders zou ik dit niet verder gekregen. Is hij is wel bescheiden, hè? Dat heeft er ook een beetje van mij. Meen ik, nee, dat is flauwekul. Ik ben trots op wat ik gemaakt heb en wat ik ken. Maar daar loop ik niet echt met de koop. Nee. Ik ga er pas met de koop lopen als het klaar is en kan laten zien dat ik het ook gedaan heb. Dus. En als er dan een auto klaar is, want de is nou verteld van ik heb dit gehad, ik heb dat gehad, is dan bij dich ook soms de lol er vanaf als het klaar is? Ja, En dan dan, wil ik weer het niet. Daarvoor heb ik er zoveel staan, dus ik ken vooruit, ik hoef niet gelijk kijken voor. Ik heb overal plannen met. Dus ik heb nog auto's ergens anders staan ook nog, dus is er ook einde waarvan ze zegt van dit doe ik nooit weg? nee, dat kan ik niet garanderen. Nee, ik heb eigenlijk nooit ergens, ja, ik heb zoveel ideeën dat ik gewoon verder wil. En als het klaar is, dan, deze niet heb ik eigenlijk sinds kort klaar. Zover. En dat is, ja, wanneer is het geweest? Een maand of 4 geleden? Daar heb je nog niet op gereden, kijk ik eigenlijk hoofdzakelijk. Ik wil een tank ben inspuiten. Nog doe ik nog van alles opmaken. Dat is ook een hobby van mij. Customizen. Ja. Ja. Dat er maar einde is van Ja. de handgeschakeld? Ja. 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 Waarom? Oh, weet ik eigenlijk niet, omdat het cool is misschien.
Ja. Omdat het cool is. Ik hou eerst de koppeling ook hier aan. Maar dat is bijna niet te doen. Dat is bijna niet. Dan heb ze één hand in het stuur en als ze opdrukt, dat is niet. Dus de koppeling heb ik wel weer gemaakt. En ja. Dus dan zit ze, als ze dan reist, dan duwt ze de koppeling in en dan moet ze met de rechterhand moet ze dan gewoon schakelen. Ja, zo hè. En dan schakelen ze zo hè. Is wel eens gedaan is toch? Geweldig. Ja. En moest ze nog goed kijken dat ze door niet met de veut op komt? Ja, ja. Want dan wordt ik de box opgevreten. Als ik gezien nee. Dat is zo'n serieuze... ja, dus ja. Ik weet niet of ik nu gestart kreeg. Daar word ik nog mee bezig. En daarom hij is ook net een oplader. Ja. Dus hij vongde. wel. Hij vongde. Hij vongde. Geweldig. Tja. Wat was die in de eerste auto? In de Vauxhall. In de Vauxhall Firenze. Dat zal mam geen huren, want in Engeland noemen ze dat Vauxhall. Vauxhall, ja. Vauxhall. Maar de type zit met helemaal niks. Was dat ook Nee, een dat is een heel... oudje? Ja, 71. Dat door, ja... En dan, ja, eigenlijk hou dat wel een beetje model van een mooie Amerikaan. Ja, dat was wel leuk. Maar die is ook al lang wel weg. Ja, och, dat wil zoveel nog gehad. Wat stiet er bovenaan die liesje? Ja, weet ik, alles wat ik hier heb eigenlijk. Ja. Ik wil gewoon afkrijgen wat ik wil. Ik weet niet of ik zo oud ben. Ja, wat ik afkrijg, dat is metgenomen. Dus in principe hebben ze alles al? Ik heb eigenlijk alles al zat. Ja. Dan een ganse zolder vol, dan een kelder eronder. En daar is nog auto's op een andere plek. Wist ik ook een echte Moulin Blues? Nee. Niet? Nee. Niet echt. Dat was een ex-vriendin van mij. Oké. Dus daar komen die stickers vanaf. Ja. Goh. Ja. Maar dat wordt ook een soort van campertje, dat busje. Nou ja, de kind erin slapen. Ik doe nog... Gaat je dan samen naar events of zo? Ja. Ik heb... ja, dat ziet misschien dan nog wel leuk uit als je dan een beetje kijkt wat het... Ja. Ik ken dit busje. Volgens mij staat exact hetzelfde merk en model ook op het ruitje. Ja, dat is Perry. Dat is ook in de smogger. Dat is Perry. Maar dan Perry had een Dodge. Dat is een blauwe, hè? Ja. Blauw-wit. Dat had een Dodge. Dat is een Ford en hij had een Dodge. Dat is hetzelfde lijftie, hetzelfde jas in de Chevrolet, Ford en Dodge. En dan zie ik daar op het ruitje staan en dan denk ik bij mezelf van... Dat is ook zo'n merk. Zal hij nog rijden? Ja, dat is helemaal perfect in orde. Die heeft ook heel veel leuk spul. Dus dat is ook een smogger? Ja, dat is ook een, ja. En doet je wel eens toertjes samen? Ja, de laatste tijd minder. Want ja, zoals wie ze zeggen, ik moet eerst weer klaarmaken voordat ik met kan rijden. Maar jaren geleden zijn we heel veel door ganz Europa gereden samen, van Engeland tot Zweden. Cool. Ja. Maar best immers die werkt om te leven en die leeft niet om te werken. Nee, ik leef inderdaad ik werk om te leven, ja. Ja, en als je het wil, dan moest je centen verdienen, dan moesten we werken. Ja. Living the dream. Ja, dat doe ik. Dus ik doe alleen waar ik zin in heb. Boete, ja, ik moet gaan werken, maar ook dat doe ik hier. Ja, want dat is ook een beroep waarin ze dus die talenten en die liefhebberij Ja, dat is fijn als ze een hobby hebben, die wat ze dan een beetje centjes van kind verdienen. Ja, maar dat ook die werk eigenlijk ook een soort van hobby is en andersom. Ja. Wat? Wat heb je door? Dit zijn... Schildert je? Ja. Dus dit is dan meulen van wat is dat, Detre op, hoe is dat nu? Op
Ja. Oh ja, dat was in het ophouden. En dit is Ophoven. Ah, oké. Dat is de struitje. En dit is hier van Echt, waar ik woon, in de buurt. Dat kapelke. Hey, maar dat ziet er wel, dat ziet er verrekken schoon uit. Ja, het is wel klein, maar ik weet niet of het echt groter is. Er lieken wel foto's. Van een zwart-wit foto is daarvan. Heb ik dan zelf dan de kleuren dan maar... ja. Allebei creatief, maar dan ja, al dat op heb een ik. ander vlak. Dat heb ik dus ook van mijn man een beetje. Niet qua tekenen, maar qua andere dingen. Geweldig. Ideeën. Mhm. Hey, ontzettend bedankt dat we even, Ja, leuk. dat ze even woeies vertellen. Ja, ja. En G ook bedankt dat Dat ik even... Ik kost niet wegblijven. Ik kost niet Ze hebben de wegblijven. soep uitgebracht. Ja, zondagse soep. Nee. Oké. Nee.